Nou, ik ben Pim en we zien de Fupkes. En we doen dadelijk een liedje zingen. En hij heeft de Fupkes leert. Ja, de zenuw is wel heel... ik ben heel zenuwachtig. Heb je er al zin in? Ja! Dat is een desinteresse. Ja, ja. En we doen weer een voice van Zwanen. Ja. Ja, en wie zit het eigenlijk met de zenuwen? Ik zit er wel een beetje tegenop. Ja. Maar ik heb er nergens last van. Ik heb nergens last van. En wat waren het ook alweer? 4 dagen Ramkila. En Wouter ken ik precies hoe wat dat betekent. Ramaf, Ja, wat betekent dat? ramaf, ramgek, kila. Ja. Is er weer vandaag? Wie tijd of wie wil maar door doet de nacht. Jo, wie dagen Ramkila. Ik door op de goal, maar ik ben zo niet voorheer. Dus ik denk, de prevuus, die spielt tijd alweer. En ik duw me naar binnen, maar die deur gaat niet op. Ja, die kroeg stinkt weer vol, wie is de man, perlijk op. En de ramen zijn beslagen, jij hangt er uit te zien. Oh, ik wil er meer naar binnen, maar kom er maar niet in. Die geile zwaag van de wieken, want die muren rijdt maar door. Daar word ik naar niet voor. En zie je, is pas vliedig, nog 4 dagen te gaan. Maar wat een feest, want we hebben toen in Pyongyang hoor. Feesten we vandaag. Zo wie wil maar door de nacht. Ja, wie daar gaan hier. Wie geschopt niet in een kegel. Maar wat rijdt er nu op? Zet me voor, feesten we vandaag. Wie tijd zo wie wil maar. Feesten, dat kennen we in Zwamen wie de beste. Ik drink een pilsje en schwabbelair als laatste. Ik zet mij dat in de nek, aan nog pies en wimsesje. Letste waar ik weet is wie ik mich nog moest zijn. En uw bedleiding niet morgen weer. Nu loop ik schoppen en ik hoef niets meer. Zuur is pas vrijdag, nog 4 dagen lang te gaan man. Maar wat een feest, van Zwamen toe de Pyongyang hoog. Feesten we vanaf. Voorzien de FOP Baggerband, zoals je kunt zien, we hebben een mooi logo gemaakt van de FOP-mutsen van Zwamen. Ja, we mogen nog meer zeggen, de carnavalsvereniging van Zwamen, hè? Ja, precies. En ja, wat zeggen we? Met de zenuwen, ja, het is een beetje razen. Goed gerepeteerd, moet ik zeggen. Dus volgens mij zien de handjes wel redelijk steady. Ja, en wat voor nummer gaat gaan spelen?
We gaan een medley doen van Janse Bakken, zeg maar. Van Proemenfly, solliciteren en feesten wie de beesten. Daar hebben we dan een eigen tekst op gemaakt. Vandaar eigenlijk ook onze naam Fop Baggenband. Dus even afwachten of het er nou, die R die wat er eigenlijk tussen staat, is het Fop Bagger of Fop Bagger? We zullen het straks weten. Veel denken dat het Bagger is, maar misschien wel het Bagger weer met. Oké, nou hartstikke bedankt en veel plezier met het optreden. Fantastisch, we gaan ervoor. Ja! Zullen we nog een stukje te zingen en vooral je spas te brengen. In de merk over de shotsen, zit voor overal te vinden. Als de loving tijd is zo gaaf, iedereen de rug. Wie het wordt voor het leven, om geen schoen eraan te geven. Maar is het zo'n mensen van minus, als ons niet gebeurt. Als daar wat gebeurt, heeft het gestaan, dan is het op maar op. Wat is het zo'n mensen van minus? Morgen in het theater, daar stuur ik nog los. De haaien van de zwamen, en vindt ze net te gek. Dan steeds hier zeker op een volgende plek. Want we vieren vastelavond. Hey, wat zeg je? Vastelavond. Heb ze niks te drinken, over wij wat te winken. Drinken, over wij wat te winken. Hey, heb ze niks te drinken, dan weet ik waarom niet. Ik ben toch zo verliefd. Het is niet op een netje, maar een ander heeft het weer. Ik wil het niet te roepen, want ik wil geen shit. Dit gaat veel beters, zwaarder en veel pit. Die komt daar dansen en hun zingen. En wem zijn we de? Boeren? Boerenbroeder. En kids. Zit je al een beetje zenuwachtig? Nee. Naar links, staat
dan naar rechts en naar omhoog en dan naar de grond. Stap eerst naar links, stap dan naar rechts en naar omhoog en dan naar de grond. Stap eerst naar links, stap dan naar rechts en naar omhoog en dan naar de grond. Dat doen we zo de hele dag. Op deze fiets zo lang gewacht. Trek je veel samen hand in hand. Weer door schoenen zwaar beland. Aje, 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 aje. Doe maar bij ons aan, samen dat tegen aan. Aje, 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 aje. We vinden dood, noem het, lood ik van het kloppet. Schud eerst naar links, stap dan naar rechts. En naar omhoog en dan naar de grond. Schud eerst naar links, stap dan naar rechts. En naar omhoog en dan naar de grond. Schud eerst naar links, stap dan naar rechts. En naar omhoog en dan naar de grond. Schud eerst naar links, stap dan naar rechts. En naar omhoog en dan naar de grond. En de zaden doet het band. Toch heb ik door het hele land. Dus is het door de morgenvlucht. Nee, met de zaak wil ik niet meer. Aje, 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 aje. Doe maar bij ons aan. Het is een man. Marie-Louise, Angela, Maria. Nou, gezond zenuwen bevallen. Toch wel een beetje de kriebels. Ja, eigenlijk wel een beetje erg, ja. De generale ging niet zo, dus ja. Ja, dat is wel een goed teken meestal. Eigenlijk wel, ja. Ja, ja. Zo, vastelavond vieren ze samen. En dat gaat over, ja, gewoon. Hoe dat zo van danken. Vieren, Ja. alles samen. Binnen. Vastelavond vier ze samen. En Sint Maarten zien wielen het gelicht. Werden in Zwamen onrustig en schon schijnt weer reuien. De ene heeft nog geen zin, de ander gooit zich volop erin. Nou, we kennen ze het niet shoppen, dat gekke gevoel denkt weer reuien. Wat helder stijgen, ook heel druk, vastelavond vier ze samen. Als ze ook erg ooit kunt, of ook weer nog slapen.